ben Nazanin, ik kom uit Iran, ik woon al 5 jaar in België. En ik kom van een culturele kunstachtergrond. Ik ben Virginia, ik kom uit Argentinië. Ik ben licentiaat in Business Administration. Een paar weken geleden begon ik werken in een organisatie werkvorm, zoals coördinator van cultuurwerknemers. Momenteel werk ik bij Werkmaat, VC2, en daar doe ik al de administratie. Door de cultuurshock en zoveel verandering, je vergeet eigenlijk, niet verlies, je vergeet veel van je capaciteiten. Maar hier was ik door de taal en nieuwe cultuur was ik beginner. Maar ik ben niet beginner in de werk en de ervaring. Ik ben heel content dat ik nu terug kan werken. Ik voel dat heel belangrijk voor mijzelf en ook voor mijn familie. Voor de economische steun natuurlijk, maar ook voor mijn vertrouwen als persoon. Tijdens de loopbaancoaching hebben wij een paar keer samen in groepjes gekomen, maar ook individueel. Voor mij was het heel belangrijk om te zien waar wil ik werken, wat wil ik doen en niet alleen om te kijken wat is aan de markt. Je herhaalt en je begint herinnering. Wat heb je gedaan? Omdat ik was ook bezig in mijn land. Ik was ook actief. Ik heb ook in de professionele niveau gewerkt. Je komt samen met andere verhalen ook. Er zijn andere mensen die in je situatie zitten, die ook hebben iets te vertellen. Dus wij horen elkaars verhaal. Je leert van anderen. En je zegt, ze kan dat doen, misschien kan ik dat ook. Waarom niet? En dan begin een beetje je zelfvertrouwen van, oh ja, maar ik heb dat. En ik heb dat wel. En daar heb ik wel gekregen, zo de positieve energie voor probeer maar, dat gaat.